Welkom bij een nieuwe aflevering van Wie is deze? En vandaag is supergaande te gast bij Broederliefde. Ah. Wow. Hallo. Wow. Je hebt gelijk, ja, wow. En weet je wat we vandaag gaan doen? Wat? We gaan vandaag raden wie de profvoetballer is. Wow. Wow. Wie is de profvoetballer? We zitten vandaag met experts, hè? Experts! De experts! Hoe voelt het om een keer te gast te zijn, joh? Hé, hey bro, lid, man, bro. Ik snap ook dat jullie ons hebben uitgenodigd, want wij zijn wel profvoetballers, zeg maar. Wij kennen mensen. Maar wie heeft van jullie de smoes gebruikt van ik kon profvoetballer worden, maar mijn knie raakte geblesseerd? Ik. Ai, ai, ai. Alright, guys. Ik denk dat we gewoon lekker gaan beginnen. Zometeen komen er hier 6 kandidaten, allemaal zogenaamd profvoetballers. Maar er is maar één echte profvoetballer aan ons om het te raden wie het is. Aan wie? Aan ons. Oké, okay, mooi. Raden wie het is. Huidig profvoetballer. Hè, bro, hij is gek. Hij is gek. Hij is geprof. Hij is gek, bro. Hij is geprof. Hij kan zomaar bij Barcelona spelen. Hij is zo. Jongens, ze komen nu. Goed. Voetballers, profvoetballers, jullie mogen naar binnen komen. Hey. Hey. Hij is het. 100 punten. 100 punten. 100 spenden! Ballen! Alle jongens zijn ballen! Ballen! Alle jongens zijn ballen! Goed, jongens! Oh nee, oké, eerste impressie, man. Letten jullie ook op de manier van lopen? Ja, tuurlijk, man. Wakker, zeg maar. Ik zag geen oogbenen ertussen, dat niet. Iemand heeft wel Bali man wakker. Ja, maar eentje heeft gewoon korte broeken. Hij komt net van training gewoon. Hij is gewoon net. En zijn knie is droog. Waarom is 6 aan het huilen? Kijk, nummer 6 is hem sowieso niet. Ja, nummer 6 die mag naar huis, hij mag gaan slapen. Is klaar gewoon. En wil je nou ook lekker slapen, dan ben je bij Emma Sleep op het juiste adres. Emma Sleep is geschikt voor elke houding. Heb je last van je nek? Emma Sleep. Heb je last van je hoofd? Emma Sleep. Overal goed voor. Je kan ook als je boos bent, kan je schreeuwen in je kussen. Kijk. Niemand hoort je. Je kan ook je kussen aanpassen. Je kan bijvoorbeeld gewoon delen eruit halen. En als je kussen opeens... een stukje dunner, een stukje dikker. Je kan alles doen met Emma Sleep. Emma Sleep. Gebruik nu ook onze kortingscode. Supergaande. Ga naar emmasleep.nl. Gebruik de kortingscode voor 10% korting op jouw volgende aankoop. Emma Sleep. Heb ik genoeg Emma Sleep gezegd? Hij heeft die snelle Jacka dus ook in het nieuw. Ja. Die... Oké, okay, wie heeft echt een... Kijk, nummer 3 is 40. Hij is sowieso... Hij is lang. Dit is iemand zo oog. Jij was prop. Hij is de vader van nummer 4. Ik zie 3 al. 3 lijkt me niet zo'n type profvoetballer. Maar ik zeg je eerlijk, 1 staat recht. Nummer 6 is wel een beetje keeperachtig, zeg maar. Ja. Nummer 6 is wel keeper. Hij bouwt op, zeg maar. Eerlijk, boys. Laatste man. Boys, nummer 5 is zoon van een trainer gewoon. Ja, gewoon hem daar wel. Bestuurslid. Ja. Hij mag toch spelen, maar hij is niet eerlijk, mijn gevoel zegt nummer 4. Hier. Nummer 4. Hij wil een flesje. Hij heeft wel die benen. Hij heeft wel die trainer van Frankrijk. Of... Maar kijk zijn patas, dan kan je niet ready zijn om te voetballen. Of hij is voetballer, maar hij is sowieso gevoetbald. Of hij is over 4 jaar een rapper en dan zegt hij, ik had kniebestuur. Ja. Nummer 2 lijkt me zo. Maar wat, we gaan niks zeggen over nummer 1? Ja. Nummer 1 kan het ook zijn. Ja. Nummer 2 ziet eruit alsof hij bij Touzani in zijn video's voorbij komt. Het wordt wel lastig, man. En jullie als net niet gelukte voetballers. Oh shit. Sorry. Nee. Nee, maar wat zegt het bij jullie? We beginnen bij Edson. Ja, als je een miljoen zou moeten inzetten, Edson. Bro, ja, zeg maar. Zeg gewoon een nummer, zijn, maakt niet uit. Zijn benen spreken me aan, maar hij kan ook gewoon hardlopen. Oeh, benen spreken je aan. Wauw, Edson. Als je naar zijn benen kijkt, dan zie je dat het wel een voetballertje is, toch? Ja. Maar ja, dat zegt helemaal niks. Ik kan ook mooie benen hebben, maar ik ben niet de beste voetballer. Hij heeft een sportieve outfit aan. Ja. Dus daarom vallen zijn benen misschien ook op. Ja. Wat zit ik te denken? Mooi, no homo, brada.
Je hebt goede benen, maar je kan ook gewoon hardloper zijn of wielrennen. Snap je? Atleten. Nummer 3 is hem sowieso niet. 100 meter sprint, hij is snel. Dat weet je niet, man. Gisteren in de gym. Bro, kijk, zeg eerlijk, nummer, kijk, bro. Is nummer 13, nummer 2 is voor mij te jong. Lijkt me te jong om profvoetballer te zijn. Ja, maar hij deze tijd, hoe jonger, hoe sneller. Nee, nee, lijkt me te jong. Nummer 1, nummer 1. Nummer 3 heeft één winkel op Kruisgade, bro. Nummer 1 spreekt me ook aan. Ja, man. Nummer 1 trekt me, man. Maar hij kan ons ook flashen, je weet het. Goed, Charles, zeg een nummer. Zeg voor mij is het 1 of 3, man. 1 of 3, oké. 1 of 3, lijkt me zo'n technische guy. Oh, ik zeg 1, man. Maar kan ook inderdaad 3. 1, ik zeg 1. 3, ja. Ik ga voor nummer 1. Te veel Sophie? Ik zeg 4. Beetje obvious, maar ik denk 4, man. 4. Ems, ga nummer 1. Jullie zijn loco. Wat zeg je? Ik zeg 1 of 5. 1 of 5. Ja, ik heb ook 5. Ja, heb je 5? Ik heb ook 5 in de hoofd, man. Als 5 het is, ik tik vandaag mijn schoen op. Nee, wow. Die Jordan is het, zeg maar. Is ja, voor mij. Ik zeg 4. Als 5 het is? Ja, man. 4. Dan? 4 zie ik het meest uit als een voetballer. Ja. Moet je wat zeggen? Ik twijfel, maar ik ga wel voor 4, man. Ja? Ja, man. Wel. Okay. Hij is technisch. Nou goed, jongens, dit is gewoon een beetje het eerste impressie, weet je, onderbuikgevoel. We gaan gewoon lekker naar ronde nummer 1 en dan kunnen we vragen stellen. Oh! Let's go, ronde nummer 1. Hey jongens, we zijn bij ronde 1. Yes! Ronde nummer 1. Lieve kandidaten, lieve profvoetballers. Jullie mogen één voor één jezelf voorstellen. Hoe weet je, waar kom je vandaan en waar speel je natuurlijk? Dat is ook wel eens. En begin bij 1. Ja, nummer 1. Hoe heet je, hoe oud ben je en waar speel je? Ik ben Delano, ik ben 21 en ik speel bij Sparta. Oh, Sparta. Oh, de buurt van jullie, boys, hè? Boys weten van Sparta, ja. Hey, wacht. Kijk uit, hè? Nummer 2. Ik ben Danilo, ik ben 19 jaar oud, ik voel bij Pek Zwolle. Oh, Pek Zwolle. Okay. Nummer 3. Ik ben Mohamed Tovek, ik ben 23, kom uit Amsterdam. Maar waar speel je? Telstar. Telst. Twijfel. Ik was bijna vergeten waar je speelde, maar grap. Hoe oud was je? 23. Jij ligt. Maar op je paspoort? Je hebt 15 kinderen. Nummer 4. Ik ben Ennier, ik ben 18 jaar en ik speel bij FC Eindhoven. Maar kijk, die staat alsof hij een interview geeft. Eindhoven speelt ook bij KKD, toch? Ja. KKD, ja. Hebben we hem daar ooit gezien? Nee, ja, daar ook voor. Of ik ben zelf aan het jinxen nu. Nummer 5. Ik ben Jordi, ik ben 21 en ik speel bij Vitesse. Vitesse! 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 Volgens mij is hij het, man. Vitesse! Ik ben Wesley, 21 en ik speel voor Twente. 20, joh! Jij bent ook geen 21, bro. Hij is groot, zware stem. Derde keeper, man. Wat is je positie? Vraag. Positie? Keeper. Ja, 100. Als hij geen keeper was, kiel. Buitenspeler. Wat was hij? Buitenspeler. Buitenspeler? Links, buiten, rechts. Je speelt gewoon buiten. Welke been? Nummer 4. Ik ben middenvelder. Mid naar voren. Keeper, man. Keeper? Keeper, joh. Je bent klein, man. Verdedigende middenvelder. Waar pleit hij op? Verdedigende middenvelder, ja. Waar pleit hij op? Hij is voor de Zwolle. Toch? Zwolle. Keeper in Zwolle, wauw. Ja, nee, lastig. Ik zeg eigenlijk in deze tijd, ja, man. Die onanatjes. Ja. Hoe lang ben je? Doedek was ook kort, Doedek kon springen. Nee, maar Skep. Nummer 2. Hoe vaak per week train je? We hebben totaal 10 trainingsmomenten. Waarvan we 4 trainingsdagen hebben. Hmm. Hij noemt trainingsmomenten. Ik ga nooit van wat horen. Is een trainingsmoment? 10 trainingsmomenten. Per wat? Per week? Per wat? Per week. 10 trainingsmomenten per week. Ja. Dus dat kan zijn een veldtraining, gymtraining of een tactische bespreking. Ik hoor hem daar wel. Ik hoor hem daar wel. Maar ik vraag hem wat je pas hebt. Nummer 3, wat doe je? Dat is ook een Telstar. Wat was dat? Nee. Dat moet je het eerst doen. Ja, liefde vaas. Nummer 3, wie is jouw concurrent? Concurrent is nu Anwar Ben Saba. Wat? Hij zegt gewoon zijn neef, bro. Zijn neef. Anwar Ben Saba. Hij zegt gewoon het gewoon. Dat is lastig. Anwar Ben Starbucks. Hij liegt. Hij liegt. Maar jongens, hebben jullie ook wel eens zeg maar, tegen iemand bekend gespeeld of zo? Of dat niet? Ja, dat is een goede vraag, man. Wie heb je wel eens gespeeld dan? Rens. Wie is dat? Rens van Ajax. Ja. Nummer 50, wie heb jij gespeeld? Kevin Sharpman van Feyenoord. Met de tegenstander. En jij speelt ook een Vitesse, zei je toch? Vitesse. Weet je wat het is, bro? Als jullie mij dat gaan vragen, ga ik je ook zeggen wie. Betekent niet dat ik nu daar speel, snap je? Nee, ja, daar ik kan ook zeggen, ja, ik heb tegen Jeter gespeeld. Oké, laat ik het Ik denk nummer 3 is een scam, man.
Ja, ja, maar. Hij is onze schermen nummer 3. Ja, we komen daar. Hey, maar nummer 1, hoe oud was je? 21. 21. Wanneer kreeg je een profcontract? Toen ik 16 was. 16? Speel je bij de ga even een rijtje af, alsjeblieft. En jij, wanneer kreeg je een profcontract? Een jaar geleden, toen ik 18 was. Oké. En jij? 21. Wow. Ja, heerlijk, broeder. Dat is 20 jaar. Ja. Heerlijk, broeder. Ja, ik ben een beetje moeilijk, man. Ga verder. Vorig jaar? Hoe oud was je? 18. Toen ik 18 was, denk ik mijn eerste contract. Ook op mijn 18. Oké, welke elftal spelen jullie? Wil ik ook weten, gewoon nu. Zo, nu? Zo, wel rustig. Nee, gewoon nu. Met welke, ja? In het tweede elftal. Hoe oud ben je? 21. Tegen wie hebben jullie afgelopen zaterdag gespeeld? Tegen Scheveningen. Ga verder. Onder 21. Ja. Wat was de vraag? Welke elftal speel je nu? 10 jaar geleden. Ja? Eerste. Tegen wie was jouw laatste wedstrijd? Tegen Jong Ajax. Wie is de Jong Ajax. Sterk, heel sterk. Sterk. Ja, ik ook. Wat zei hij? Ja, zat je op de bank? Ik zat op de bank, klopt. En de onder 21. Onder 21. Onder 21. En jij bent 21? 21. Ja. Oké. Okay. Onder 21. Tegen wie heb jij gespeeld? Tegen Jong Groningen, onder de 21. Maar in verband met een blessure aan mijn schouder. Hoe oud ben jij? Kon ik niet meespelen, 21. Aan de schouderblessure? Hoe heb je die opgelopen? Wat gebeurde er? Ik dook en mee dat ik dook viel ik verkeerd op mijn schouder, waardoor hij uit de kom schoot. Is meerdere keren gebeurd. Maar je bent keeper, toch? Ja. Oké, stel je voor, er moet zeg maar nu penalty genomen worden. Hoe sta je? Niet. Hoe zou je staan als je zeg maar... Zo. Ik hoor je wel, okay, zo staat de keeper wel. Hij heeft die lengte gewoon. Hij is het sowieso niet. Maar hij kan keeper. Hij is dood, maar ik ken ook gewoon niet meer. Maar ik begin ook over 3 te twijfelen. Hij komt wel met de goede. Als je 21 bent, kan je geen onder 21 spelen. Bestaat er niet iets als dispensatie? Jawel, je kan uitstromen vanaf je 21ste. Hij zegt dingen. Maar je weet het niet. Hij komt wel met een goed antwoord. Met contract, bro. Hoefie? Met contract ben je lauw, bro. Bestaat niet, bro. Alleen in Duitsland kan dat, bro. Dan heb je onder 23. Bestaat in Nederland niet, bro. 16 licht! Maar ben jij 21 geworden, onder 21? Ja, ik ben 21 geworden. Hoor je dat? Hij is 21 geworden, bro. Wanneer ben je 21 geworden? Dus je wordt 22 nu? Ik word 22, dus ik was van plan uit te stromen, maar door de hoeveelheid blessures... ga ik niet meer verder, stop ik met okay. voetbal. Oké, even een andere vraag. Jongens, jullie hebben natuurlijk met allerlei soorten mensen zeg maar, getraind en zo en gespeeld. En dan moet je dit wel gezien hebben als je een echte voetballer bent, denk ik. Wanneer je klaar bent met de wedstrijd, je gaat douchen. Wat doen buitenlanders als ze gaan douchen? Zeg maar, nummer 1. Houden vaak een onderbroek aan. Wat doen Nederlanders vaak? Je trekt hem gewoon uit. Jullie plassen op elkaar en zo. Ik kan niet voor je liggen, ik heb dat vroeger ook gedaan een keer, man. Wat? Gewoon plassen op iemand, gewoon tijdens het douchen. Op je vader gewoon. Ga pak het, bro. Jouw pa is toch niet helemaal naar Nederland gevlucht om zo en even een vraag. Met welke rugnummer speel je? Je zit het, man. 13. Helemaal heeft Telstar Nike. Heeft Telstar Nike, boys. Met welke nummer speel je? 21. Oké. Weet je nog? 6. Welke? 6. Bij Sparta. Hé, wacht, stop. Wie stond in de spits? Tegen Ajax. Tegen Ajax? Ja. Was Younes, man. Nee, ik heb... Kepperlep. Gravenberg speelde, papa. Gravenberg had nog die penalty. Ja, Gravenberg kan ook soms links buiten. Is nee, die man, van, nee, man, absoluut niet. Ja, man, broeder. Absoluut broeder, je bent aan het zingen, man. Ja, man. Je staat er niet goed op, man. Er is Bravo goed. Maar even nog één ding. Kunnen we willen jullie alsjeblieft allemaal één voor één even suur doen? Even kijken voor het gevoel. Nee, ik denk dat nog een betere. Wat is jullie celebration? Oh, goeie. Ja, als keeper heb je dat niet, hè? Jawel, dat moest je niet zeggen, toch, Brassie, man! Oh, sorry! Fuck, je zou een celebration van de keeper krijgen, bro! Nummer 1, wat is jouw celebration? Je scoort gek, wat doe je? Ik scoor niet zo vaak, maar het is gewoon een normaal vuistje. Nummer 2, wat doe je? Een belangrijke penalty stop je, wat doe je? Gewoon een vuistje, teamgenoten komen naar je toe, meteen weer goed zetten en weer door. Oh, goed zetten, goed. Hij wil nog steeds veel uitleggen, hoor. Hoe ziet jouw celebration eruit? Ja, man, ik ren gewoon, dan doe ik alhamdulillah. Ja, man.
Gooi, gooi, gooi. Sterk, sterk, maar je liegt. Mashallah, maar je liegt. Oké, vier. Vier, wat doe je? Ik doe deze. Wat betekent dat? Waarom tril je? Wat is dat? Je was aan het trillen, bro. Wat betekent dat? Iets met de boys, iets met de boys. Is met de boys? Iets met de boys. Iets met de boys. Maar wat betekent dit? Ja, is gewoon iets van de boys. Goed, je hij is gang gerelateerd. Oké, nummer 5. Wie weet. Jij scoort gek, wat doe je? Ja, dat is gewoon een e-gamer in. Nummer 6, je houdt een belangrijke penalty tegen. Ik ga als eerst naar mijn tegenstander toe om te intimideren. Oh, hij is hooligan, hij is hooligan. Eigenlijk is hooligan. Ja, hij is hooligan. Hé, hey, dit vroegen we niet aan je, hè? Nee, ja, okay, nee, nee. Ik stop de bal, dan wijs ik naar boven toe en dan ga ik naar mijn teamgenoten toe. Ik heb het gevoel, jij slaat mensen of zo. Nee, maar ik geloof hem. Ik geloof hem. Jij vecht in het bos. Hij heeft die dode blik in zijn oog, zeg maar. Hij intimideert mensen echt. Hij komt gewoon zo goed. Zeg maar, mensen met bepaalde puppyogen, zeg maar, hebben zo'n dode blik die dan recht door je ziel heen kijken. En die al niet horen, zeg maar. Dus ze kijken met een tunnel vision en puppy oog tegelijkertijd. Die zijn gevaarlijk. Als je ooit iemand zo tegenkomt met deze ogen? Ren. Hij is een welke aftastschuur zijn? Toch? 121. Ja. Tegen wie heb je van de week een wedstrijd gehad? Ja, VV Venlo. Venlo onder 21. Venlo. Hey, nummer 3. Wanneer was je laatste rode kaart? Ik heb nooit een rode kaart gepakt, man. Wow. Nee. Ik ben meer in de aanval. Hij is scheidsrechter, daarom, boy. Hij is jongens, kom ik zou heel graag willen dat jullie allemaal een nummer opschrijven op jullie bord. Ik weet die weg moet. Bro, het is moeilijk, ja, man. Zeg je eerlijk? Wie is geen voetballer, die moet weg. Oké, okay, boys, ik ga met jullie mee, hè. Oké. Oké, heeft iedereen gestemd? Yes. Zeker. Ja, man. Edson, dan wil ik bij jou beginnen, man. Laat je nummertje ook zien. Ja. 5. 5. Goeie. Ik heb 6. 6? Ik heb ook 6, man. Ik heb ook 6, man. Wauw. 6. Je hebt wel 6. Ik ging voor 1. Oh, wauw. Oh, Nico, hij komt later. Wauw, mooi. 6. Oké, okay, nou. Dan is het volgens mij overduidelijk. Nummer 6. Heel veel succes met je schouderblessure. Dank je wel. Ik hoop dat alles goed komt. En, en als je bij Twente speelt, succes, man. Zullen we allemaal ik ga stoppen na dit seizoen. Dus. Oké. Okay. Hey, maar één. Ga weg als het weg. Maar gaat hij niet zeggen op wat hij nou is? Oké. Hooligan. Ja, boys, we zijn bij ronde 2. Yes. We gaan een challenge doen. Wow. Kijken wie de echte balieman is tussen deze boys. En ik ga het even voordoen. Oh! Ja, dat is ik wil hem in 1000, man. Ja, maar gewoon. Bijna kop van je. Doezoe! Hé, 50 euro. 50 euro als je doezoe. In doezoe. 50 euro. Gooi nog een bankoe erop. Allemaal bankoe. In doezoe. Hey, 1000 punten, hoeveel? 1000 punten, oké, 1000 punten, hey! Jongens, nu is het aan jullie. Ik denk dat we gewoon gaan beginnen met nummer 1, dat was jij. Jij mag als eerst gaan schieten, man. Ja, toch? Moment van de waarheid. Positie, jongens, waar gaan we op letten? Nummer 1. Wat is positie ook alweer? Oh, die bal draait. 6. Verdedigende middenvelder. 6 bij Sparta. Hij zet, linksboot. Ik moet eigenlijk vragen waarom. Hij kept, hey, hij Willem in, ja, hoe hij die bal zet, is bro, links. Willem in, oh, je bent links. Links. 6? 6? Links? Ja, kan. Nee, hij bestaat. Jack Wilson. Hé, hij is al gestart. Ik wil hem 100. Hij is gek. Ja, wil je 100 punten? Nee, laat hem gewoon schieten, bro. Laat hem gewoon schieten. Ik wil gewoon. Dank je
Dankjewel. Mag ik even die bal testen? Nee! Weet je wat gaat? Ik moet even voelen, toch? Jij hebt pleintje gespeeld. Oké, nu rechtsboven, ja? Rechtsboven? Ja, nu rechtsboven. Mm, ja. Oh ja, dat is echt goed. Is dit je ritueel? Wow! Het is kleine goal, het is kleine goal. AFC, 7, ja, ja, ik hoor het. Ja, Zanti. Nummer 4, zeg ik het goed? Cornboy. Ja, onderkant voet. Ja, ja, ja. Bro, je hoeft geen moeite te doen, hè. Je hebt je al bewezen. Je hebt proefcontract. Midden, 100. Sterke hits. Hij is erin, toch? Hij is erin. Ja, erin. Hij die van binnen tegen. Ja! Mooi schot. Ja toch, deze... Je bent links en buiten toch? Hé bro, als je scoort... Hé broeder, zomaar met ons. Kun je gewoon lekker met ons spelen. Doe gelijk een celebration erbij. Tornootje, mooi tornootje heb ik voor jou. Ik heb gewoon deze man zit gewoon in de gym gewoon. Keeper en broek. Ja, strak. Sowieso geef je Vitesse. Sowieso geef je Vitesse. Ik zeg maar boxer of zo. Ja, hè? Zie je terug? Nee, hij is personal coach man. Ja, applaus, applaus. Oké, jongens, we gaan nog één voetbalchallenge doen. We gaan de two-touch doen. Ems die gaat nu lekker naar voren toe komen. En hij gaat, met wie ga je het eerst doen? Met nummer 1 eerst? Maakt niet uit. Oké, ja, laat gewoon met nummer 1 beginnen. Let's go. Two-touch met Ems, man. Hey, let's go, man. Two-touch, man. Wauw. Let op de houding, heren. Let op de houding. Niet op Ems letten, maar op... Wauw, hij gaat droog. Hé? Dat was wel door, door. Dat was één touch. Hup. Was een tijd, hè? Deze is goed. Ja, hij is goed. Hij staat nog een beetje aan. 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 Bij nummer 1 zag je gewoon het straten vanaf, dat is gewoon een pure voetballer. Snap je? De manier hoe hij die two-touch speelt, hoe hij... de bal terugspeelt. Hij is ook gewoon echt een winnaar. Winnaarsmentaliteit. Dat straalt er vanaf. Ik denk dat we gewoon door kunnen, toch? Ems, we gaan nummer 2. Ready, 2. Leuk. Speel het vaker op. Wauw. Ook een training af en toe. Een training af en toe, bij PEC. Hey. Deze is keeper. Hij is echt de keeper. Nee, maar voor keepers hebben we controle. Maar misschien... maar kijk. Hij werkt met zijn handen. Nee bro, wij doen andere trainingen, man. Boys, misschien nee, is zijn schoen ook groot. Nee, kijk. Hij is het niet. Hij is het niet. Hij is met je handen, broer. Hola, hola, broer. Dat zegt niks. Nee, maar kijk. Schoen... als je geen toetouch kan. Keeper. Luister, zijn schoenen zijn toch groot ook. En strak. Kijk. Oké, we hebben genoeg gezien. We hebben genoeg gezien. Applausje voor met twee. Nee, wacht even, wacht even. Pistolet. Nummer 2, kan je even terug? Ja, even want terug. Die afstand was ook... Kan je even terug, nummer 2. Hij is keeper, toch? Ja. Ems, gooi die bal eens naar. Dan moet ik staan hier? Ja. Iets verder dan daar. Okay. Nog een keer. Ik verwacht hem strakker van je. Iets strakker, bro. Hij is keeper, toch? Profkeeper. Hij is wel echt keeper. Schiet hem zo. Hey! Hold it, bro. Hij is geen keeper bij PEC. Hij is goed, Jan Abraham. Ja, dat is de Abraham. Oh my god, man. Bro, hij doet gewoon mee aan die straat toen en zo. Let's go. Khalid Boularoust. Oké, Ems tegen Ibrahim Halalay. Hé, kijk, die controle, bro. Hoor hem wel, hoor hem wel. Bro, hij is gewoon straatvoetbal. Deze is... Ik geloof niet dat hij... Two-touch. Niet te veel, niet te veel. Oké. Oké, bro. Ja, toch. Dankjewel, Hakim, niet echt. Als ik naar nummer 3 kijk, dan denk ik gewoon dat het gewoon een straatvoetballer is. Die komt gewoon uit de buurt. Ja, die is gewoon... weet je, die heeft gewoon met ons op de basisschool gezeten. En, dat zie ik bij nummer 3. Ja, als die bij Mullepier in Rotterdam komt, dan is die na hierna. Ja, maar pas met die bal. Laat maar kijken of ik wat kan met deze patas. Ik wil dat denken. Ja, dat denken. Ja toch, ja toch, ja toch. Kom maar. Hij is hier. En Bab, nee. Gaan we goed? Kom maar.
Oké. Hey, pittig. Oké. Kijk. Ah. Hij is op zijn teentjes. Nee, man. Hij is snel. Jerry zegt nee. Jerry zoekt ik luister naar Jerry. Dat lijkt je. Ik luister naar Jerry. Ik zie alleen kont van Mella, bro. Ik zie niks. Hij kan. Hey, die nummer 4 heeft een mooie touch, man. Zeg ik, hij liet die bal één keer zo op zijn voet vallen. Pam. Deze, deze. Nummer 5. Mella tegen Snelle. Hij zegt wel het is snel. Van Nistor nooit. Van de SARS. Daily blinde darm. Mag ik nog een keertje met hem? Ja. Mag ik nog een keertje met hem? Nee, maakt niet uit. Maakt niet uit. Matthijs, die licht. Matthijs, die licht. Ik heb net two-touch gedaan met nummer 4 en 5. Dat was niks. Dat was echt niks. Ik keek ook van bro. Houding zag je dat ook. Ja, en ik gaf hem ook expres die kutbal ook een beetje toch. Ja, hij was daar aan het strijden. Ja. Amazing. Goed, lieve mensen, twee mensen gaan we eruit stemmen nu. Dus je moet twee cijfers opschrijven. Maar kunnen we nog een vraag stellen? Nee, is klaar, bro. Ja, is klaar. Schrijf allemaal jullie nummer op. Oh, nee. Twee nummers moet ik opschrijven. Ja, twee nummers moet je opschrijven wie hem niet is. Ja. Ik heb het goed, wel allemaal... Ja, man. Ja. Hey, Edson, wie heb jij? 2 en 5. Ja. Wauw. Ik heb Frank de Non en 2. Ja, ook. Welke is Frank de Non. 5 en 2. Ik heb ook 5 en 2. 5 en 2. Zo, veel 5 en 2, man. Ja, man. Wow. 5 en 2. Ja, wat zeg jij? Het maakt niet uit, maar wat zeg je? Ja. Oh ja, 5 en 2 dan. 5 en 2, oké. Nummer 5 en 2. Hey, dank jullie wel. Dank jullie wel. En we gaan nummer 3 denk ik, yes! Nummer 3 denk ik, Hoe lijkt hij er nog steeds aan staan? Vraag mij niet, hè, broer! Hoe lijkt hij staat, hè? Ja, dames en heren, jongens en meisjes, we zijn bij ronde 3! Hey! 100 punten! Tres puntos! Hey. Oh, ja, 100 punten! Hey. Hey. Nee, niemand meer? Ja. Okay. Nee, goed jongens, ronde nummer 3. We mogen gewoon vragen vuren. Doe wat je wil, pak die bal, losgaan. Dit is het moment. Geef eens die bal! Dit is test, testen. Wat kijk je? Die bal is in de doel. In de doel! Wat dan? Ik zeg jullie eerlijk, man. Ik weet het niet, man. Nummer drie. 4. Vier. Je staat op het middenveld, toch? Middenveld. 8. Wie zijn jouw concurrenten, of tenminste, wie zijn de spelers die spelen nu zeg maar, op het middenveld bij... Bij ons of bij één? Bij één. Bij één heb je Melvin en je hebt Timmermans. Wie is Melvin? De enige. Maar, jullie beseffen, opnieuw, wacht, stop. Wat zei je? Melvin en Timmermans. Wie is Melvin en Timmermans? Nee, man, hebben we een fout gemaakt. Nee, wat dan? Wat? Heb je iemand weggestuurd? Wat dan? Je moet praten met ons, Jer. Dan kunnen we iemand terughalen. Nee, maar wat denk je? Wat zeg je? We hebben een fout gemaakt, man. Wat dan? Wie was het? Melvin en Timmermans, broeder. Bro, er is maar één prof. Er is maar één. Dus hij is het dan ook niet. Dat is toch simpel? Maar bro, FC Eindhoven toch? Nee. Wacht. Oh ja. Jij speelt FC Eindhoven. Wie staat op het middenveld? Je hebt Timmermans en Melvin. Welke Melvin, bro? Melvin Pijnenburg heet hij. Nee, man. Nee. Wie is jullie aanvoerder? Onze aanvoerder is Rick. Kastenmeijers. Nee! Hoe zeg je het zo? Ik geloof jou, maar ik geloof je niet. Hoe is het mooi, bro? Ik ben ervan. Bro, is goed toch, bro? Wat zeg jij, bro? Wie zei die? Hij zegt Rick, bro. Huh? Hij heeft het mis, toch? Dat zeg ik toch? Ja, dat is toch goed. Daarom kijk ik naar rechts, van we hebben de verkeerde persoon weggestuurd. Hey, maar waarom, even, bro? Nee, joh. Kan toch één of twee zijn? 100% niet. Oké, ik heb eentje voor één. Heb je ons wel eens gezien in de buurt? Jawel. Ja, man. Hé, broeder, wie is jouw trainer? Jeff Stans. Yeah. Jij speelt jong. Wie is trainer van eerste? Jeroen Rijsdijk. Oké. Nummer 3. Wacht, genoeg. Daarom? Ja, genoeg. Dit zijn heel erg inhoudelijke vragen, maar even ook voor je. Wat is het waar je jezelf over 5 jaar spelen? Wat is een beetje je toekomstplan? Leg even uit. Wat wil je doen met voetbal? Mijn droom is Premier League. Wat? Premier League. Mijn droom is Premier League. Welke club? Nou ja, dat is...
maakt niet uit, maar gewoon de beleving in de Premier League. Ik hoorde je wel. Nummer 3. Hij wil de wijk uit. Maakt niet uit. Nummer 3, wat eet je het liefst voor de wedstrijd? Liefst voor de wedstrijd? Couscous, man. Hola, broer. Jij bent nog. Armita met patata. Couscous is wel zwaar, man. Maar waar zie je jezelf spelen over 5 jaar? 5 jaar, ja. Maar dan ben je ondertussen al 48. Nee, ik wel, mijn doel is om naar Real Madrid te gaan, maar dat is eerlijk gezegd niet realistisch. Waarom niet realistisch? Waarom niet, broeder? Kan gewoon. Ja, ja, ik ben een beetje op leeftijd. En het is een grote stap in Telstar. Ja, is toch wel al prof, maar zelfs dat is geen vetpot, weet je. Hey, maar Kante was pas 27 of zo, hè? Hey, maar, dat wel, maar ja. Kan altijd. Hey, hoe heet jullie assistentcoach? Hoe heet jullie assistentcoach? Anthony Correa. Correa, man. Correa, ja toch? Hey, maar, Correa. Nummer 3, voetbal is je enige baan op dit moment. Nee, man. Ik ben nog steeds soms bezorger. Daar is geen vetpot, zeg je eerlijk. Hij zegt toch, hij zegt, het is geen vetpot, bro. Soms al niet genoeg. Hij verdient niet veel. Hé bro. Ik hoor hem niet. Wat bezorg je, bro? Bij Telstar verdien ik niet genoeg om echt huur en dat soort dingen te betalen. Daar refereer ik ook van wel eens. Maar wat verdien je? Misschien 1200, 1300. Hangt ook af van premie. Yeah, en als je ook scoort, assist. Dat is allemaal in het contract, hè? Ja. Sterk, je hebt goede contract gehad. Hé, maar broer, wat bezorg je dan? Ja, gewoon pizza. Pizza zak in Amsterdam. Ja, respect. Ja. Hij doet zijn ding. Nummer 3. Hij heeft mijn hart, man. Deze man, hij praat met passie over voetbal. Hij is lekker spontaan, hij is eerlijk. Hij, man, zit pizza's te bezorgen en shit. Je weet toch, hij is gewoon real. En hij is gezellig en grappig, dus hij heeft ons gewoon, man. En ja, je gunt zo iemand ook wel profvoetballer zijn, toch? Dus ik hoop dan dat hij het is. Maar bezorg je de manager ook overwinningen, of... Tot nu toe niet, zeg je eerlijk. Hai, nummer 4, wat is jouw toekomst, man? Wat wil je doen? 5 jaar. Ja. Ja, in ieder geval Eredivisie hoop ik. Ja. En in het eerste elftal gewoon spelen. Ik hoor die wel. Goeie, maar hij lijkt met nummer 4 even een test doen. Waar is die bal? Hij is goed. Hoe heet die keer maar dat je elkaar 5 keer overtikken en dan je mag niet shocken? Ja, die shockspel. Dichterbij. Ja, ik ga nog eventjes naar voren om een test te doen. Een spel waar ik best goed in ben. Maar als je een echte profvoetballer bent, dan moet je me kunnen verslaan. Ja, zijn we ready, boys? Eerst 5 keer en daarna mag je shocken. 2, 3, 4, 5. Nu mag je shocken. Hey! Wow! Hij is gek. Ja, denk je het opgeleid? Wow. Luister dan, als je van mij wint met dit spel, betekent niet dat je per se prof bent. Ik snap dat jullie mij hoog inschatten. Maar als je me dan verslaat, dan zeg het ook weer niet dat je een profvoetballer bent. Dus dit is een test van niks. Maar leuk voor de show. Shit! Hey, Vier, op welke voetbalschoenen speel je? Nike Phantoms. Zwart. Snel antwoord. Ja, Predators. Hey, je moet. Phantom. IJzer of normale noppen? Normaal. Wie is de beste voetballer aller tijden? Goeie vraag. Ja, is er maar één man. Messi. Zo. Messi, sterk. Kunnen we één eruit stemmen, jongens? Bij mij moet je niet komen met Messi. Dat is gewoon voor mij een no-go. Ik respecteer als jij voor Messi bent. Hij bedoelt Messi. Ronaldo fan. Er is niemand meer fan dan Edson. Nummer 1. Cristiano, als je mee kijkt. Noem roem. Ik zag Ronaldo. Haji, yes. Ja, jij mag erin blijven. Haji. Ook al ben jij het niet, jij mag erin blijven. Dat is bah. Messi. Ook Messi. Messi. Jij mag ook eruit. Meestal voetballers zeggen wel Messi, toch? Ja. Alleen fans zeggen Ronaldo. Toch? Ik heb nog een vraag. Ja, hoeveel trappen haal je bij Pipi's test op training? Bij conditietraining? Dat doen we niet zo vaak, man. Nee? Alleen begin van het seizoen. Ja. Oké, wat had je gehaald in het begin van het seizoen? Ja, dit jaar hebben we niet gedaan, man. Oké. VCT? Of doe je
Nee, wij doen het ook niet, maar de laatste keer dat ik me kan herinneren op middelbare school was 11. Goed, dus. Ik kan ook 11, ja, maar dat is ook heel lang geleden. Maar dat was 1980, man. Bij Eindhoven. Bij Eindhoven. Doen ze bij Eindhoven op piepestest? Ja, hebben we wel eens gedaan, ja. 15. 15? Oh, 15. Oké, ik geloof hem wel. Nog één. Sorry. Sorry, het is jouw show, man. Broeder, ben jij basis? Ja, man. Jij? Nee, man. Jij? Ja, onder 21. Hebben jullie debuut al gehad? Die zwolle keeper. Nee? Nee. Hoe vaak? Jij hebt al gedebuteerd? Ja, bij Telstar gewoon. Oké. Ja, waarom denk je? Wanneer heb je gedebuteerd? Toen ik... Wanneer heb je gedebuteerd? Wanneer ben je gedebuteerd? 2 jaar geleden. Huh? Weet je die datum niet meer? Ja, dat was 19-6-2022. Wie was jouw 19-6? 19-6. Wow, jij bent in de zomer, dat is 19-6 hoeveel? 2022. Jongens, er staat hier wel één goede vraag, man. Wat is je marktwaarde? Wauw. Trestelmarkt. Je hebt een nee, nee, ik denk 5 kop of zo. Ja? En jij? 50.000 volgens mij. Jij bent het. Toch? Ja, wacht even, jongen. 25.000. Oké, nog een vraag. Wanneer verloopt je contract? Einde van het jaar. Voor het seizoen. Wat? Voor het einde van het seizoen. Ik heb nog een jaar met... Voor het einde van het seizoen verloopt jouw contract? Optie? Optie tot verlengen tot nog een jaar. Okay. Hoe lang had je getekend? Voor 2 jaar voor... met optie tot nog een jaar. Ja. Eigenlijk voor 3 jaar. Voor het einde van het seizoen? Ik heb tussentijds nog een keer verlengd. Hoe lang was die contract? Mijn eerste was 4 jaar. Oh. En mijn tweede was 1 jaar met optie nog 1 jaar. We leven natuurlijk in de tijd van social media en alles. Hoe vaak per week of per maand of per jaar krijgen jullie mediatraining? Niet. Nee. Wat is er geven niet om jullie? We leven nu natuurlijk in de tijd dat voetballers mediatraining krijgen. De profclub die timmeren daar best wel op. Dus en nummer 1. Kijk, in het begin stemde ik op nummer 1. Maar ik ben blij dat hij niet eruit is gegaan. Want ik ben nu 100% ervan overtuigd dat hij de echte profvoetballer is. Bro! Wat? Nu pas besef ik 3. Alla, hij lijkt op die. Je weet toch wat hij doet? Hoe zag ik het niet? Nu kan ik het ook niet meer zien. Hij lijkt daarop. Je kan mij niet vertellen dat hij dat niet is. Die. Ja, gelijk. Dit is een mes. Jongens, ze hebben genoeg vragen gesteld, want er moet er nog eentje uitgestemd worden. Ik denk dat het moment is aangebroken. Ja, laten we gewoon stemmen. Ja, man. Ja, man, ik denk. Ik heb van die genoten, man. Ja, begin jij. Nummer 3, ja, ja. Ik zeg ook 3. Of 13 was het, toch? 3. Nummer 3? Nummer 3. 3, maar ik hoop dat hij gewoon de prof is. Ja, dat zou geweldig zijn. Ja, ik gun het hem wel. Ja, oké, ja, nummer 3, sorry, man. Volgens mij zijn er geen. Sorry, man. 3, man, of 13. Alright guys, de finale. We hebben nog 2 profvoetballers hier, de nummer 1 en nummer 4. Jongens, jullie hebben allebei nog 30 seconden tijd om ons te overtuigen waarom jij een profvoetballer bent. Ja. En daarna gaan wij de ultimate stem geven om vervolgens een beslissing te maken. Welke stem? De ultimate. Okay. De ultimate. Nummer 1, jij hebt 30 seconden. Overtuig ons waarom jij een profvoetballer bent. Ik speel eigenlijk bijna sinds het eerste jeugdhoofd al bij Sparta Rotterdam. Heel veel toernooien meegemaakt, buitenland, binnenland. Tegen veel goede tegenstanders gespeeld. Die je nu ook gewoon op tv ziet op hoge niveaus in de Premier League, Bundesliga. Trainen gewoon heel veel keer in de week. Af en toe ook wat rustdagen, maar die horen er ook bij. En verder is het gewoon elke zaterdag knallen, man, competitie. Oké. Ik geloof het. Ik denk dat we voor het eerst goed zitten. Ja, ik denk het ook. We hebben dan ook nog nummer 4 natuurlijk. Je hebt 30 seconden om ons te overtuigen. Take it away. Ja toch, ik ben op mijn 10e gescout voor PSV dus. Toen ben ik op mijn 16e naar FC Eindhoven gegaan. Daar speel ik nu al een tijdje. Voetbal is eigenlijk het enige wat ik doe. Voetbal altijd. Al heb ik geen training, voetbal ik ook gewoon. Mm. En meer heb ik eigenlijk niet te zeggen. Mm. Oké, ja prima. Klinkt ook wel een voetballer. Jongens, we allebei niet, man. Ik wil graag dat jullie gewoon jullie nummer opschrijven wie weg moet. Ja. Niet met elkaar overleggen, niet aan elkaar laten zien. Dit is gewoon tussen jou en mezelf. En je bord. Oh, moet je schrijven wie het is of wie het nee, wie is? Weg moet. Wie weg moet. Ja, maar echt te ik zou graag... Maar misschien. Heb jij al geschreven? Ik heb het ernaast zitten, man. Oké. Ja, kan bro, is leven. Ja, wat wil je zeggen?
Ja, kijk, ik heb vier mag weg voor mij. Vier mag weg, oké. Ja. Ik heb vier. Duidelijk, maar Edson. Ja, ik heb ook gewoon vier, maar broer. Vier weg. Fuck it, zeg ook vier, man. Vier weg. Ik moet als eerste zeggen, jongens, proficiat, jullie hebben het gered tot aan het einde van de aflevering. Ik hoop voor jullie allebei dat er een heel mooie carrière in het verschiet ligt. Braaf. Weet dat het nummer dat ik heb opgeschreven niet is, het is niet persoonlijk, maar ik moet gewoon een keuze maken tussen één van de twee. En, je weet wat ze zeggen, de bal is rond. Als je niet op tijd vertrekt, dan ben je te laat. Nummer vier, jij mag naar huis. Hij mag naar huis en jij bent gedegradeerd bij deze. Goed. Ja, voor mij is ook nummer vier. Chef, we hebben de enige die dan de ene weg wil, maar dat maakt niet meer uit, denk ik. Nee, de rest nog. Ems? Ik zei jullie, onze eerste keuze. Ik zei natuurlijk vanaf het begin nummer 1 en 5. Dus je moet hem op 1 zetten dan. Ja, ik zet hem sowieso. Hij heeft me ook wel gepakt met. Broer, zeg gewoon. Vier eruit. Q? Ja, hoe moet ik het zeggen? Het maakt niet meer uit, maar. Maar kijk, weet je waarom ik op 4 ga stemmen? Omdat hij vanaf het begin mij het meest het gevoel gaf van. Hè, hij is de prof. Maar dat hebben ze expres bij de productie gedaan, zo moeten we denken. Hij ziet eruit als prof, of als iemand die bij Touzani op zondag, zeg maar, op straatvoetbal, heel tof, hè? Touzani, ja, nee, dat doe ik niet lullig. Touzani! Maar hij is wel zo echt zo'n straatvoetballer, maar ik denk dat hij niet prof is. Dat is ja. Dus ik zeg nummer 4, de Rauw! Jeff? Ik weet het gewoon echt niet, man. Goeie. het maakt ook niet meer uit. Ja, zeven. Weet je wat het is, zeg maar? Ik ga gewoon een keuze maken, maar ze hebben ons erin geluisterd, man. Ja? Vier. Ja, ik ga ook zeggen vier eruit. Maar als het blijkt dat hij prof is, dan heeft hij gewoon het spel goed gedaan. Ja, ik hoor je. Goed, nummer 4. Dankjewel. Thanks. Rood! Nummer 1. Nummer 1. Volgens ons ben jij onze profvoetballer. Of dat de waarheid is, daar komen we zo meteen achter. Na de reclame. Na de break. Nummer 1. Alle voetballers mogen weer komen. Even applaus voor alle voetballers. Ik zeg eerlijk, als het 6 is, jongen. Respect, ik heb 6 van zijn bril opgedaan. Klopt. Wow, moment van de waarheid. Ja, wow. Nummer 2. Even een cachetplannen. Wow. Nou, guys, we zijn terug. Nu gewoon wat erachter komen wie het is, man. Ja, man. Ja, man. Zoals jij zou zeggen, le moment. Hé, hey, het is de moment de supram. Ja, moment supram. Moment supram. Moment supram. Eten, man. Wilt de echte voetballer alsjeblieft naar voren stappen? Het is één. Eindelijk! Na 5 afleveringen, eindelijk! 5 fucking afleveringen, helemaal kapot gaan, elke keer mis. Winst, teambelang, spirit, alles, we hebben gewonnen. Ja, come on! Dit is onze programma! Ja! We hebben eindelijk gewonnen, eindelijk! Eindelijk! We hebben het goed geraden en het is ook nog eens een Spartaan. Maar ik heb daar wel een moment over getwijfeld, omdat ik dacht van, typisch. Wij zitten hier, Spartaan. Ze willen ons in de maling nemen, dan, ja. Eindelijk, ik heb zo lang gewacht op dit moment. Bijna gebambeld, maar dit keer niet. Weet je waarom? We zijn één team, één taak. Supergaande, PL. Connection, hallo, Greg. Lekker man, ja, sterk man. Oké, boys, ik ben wel echt benieuwd waar jullie echt spelen. Kunnen we bij nummer 6 beginnen? Of doen we? MMA vecht. Hij maakt drill. Hey, we zijn er nog, hij is vechten. Wie zijn we? Jij zei het, hè? Hij zegt geen zwarte mensen in elkaar.
pak ze allemaal, man. Bro, ben je ook zeg maar, ben je een profvechter ook? Nee, nog niet. Ik ben opkomend. Maar kijk, ik zei toch, kijk die blik in de ogen, pa. Maar wat is je record, man? 3-1. Eén keer verloren op technische knockout. 3 keer gewonnen. Respect. Hey, jij lijkt op... Hij lijkt op nummer 5 op Noah van Prinkstus. Noah Ziel. Noah Ziel. Nummer 5, wat doe jij? Ik ben HBO-student en ik voel me gewoon bij een lokale amateur. Wie deze? No disrespect, maar ik zit te kijken naar zijn houding. Ja toch? Hij neemt die bal zo. Nummer 4, jij hebt de finale gehaald, dus we dachten misschien was jij het wel. Maar wat doe je in het echt leven? Ik speel gewoon amateur in Bokstel. Ja toch? Klootzak, jongen. Nummer 3. Wow. Star van de show. Pizza's bezorgen. Op dit moment voetbal ik niet. Ik ben gestopt, maar ik heb wel altijd op hoog niveau gespeeld. Ook tegen Ajax, Volendam, AZ. Ik heb bij Pancratius gespeeld, Roda 23. Wow. Hey, ja, man. Ja, man. Ja, man. Daarom die DWS. Je had hem bijna. Je had hem bijna. Je had hem bijna. Respect, man. Hij zegt DWS, daar ging hij lachen. Ja, nummer 2. Ik voetbal gewoon hier Amsterdam-Oost. Ja, ik ga naar school, meer niet. Ben je echt keeper? Ja, ja. Maar hij lijkt op Thiago Silva. Eerlijk. Ja, man. Hij is wel echt keeper. Ja, ja. Thiago Silva, keeper. Ja, kan nummer 1, bro. Weet je hoe, wacht even dat we naar nummer 1 gaan. Weet je hoe blij ik ben? We hebben eindelijk een episode. Even een applaus voor broeder Issa. Ja, hey. En hij is mijn Sparta vriend. Negeer het niet. Ja, man. Heb jij een broer? Ik heb er 2, man. Wie zijn jouw broeders? Eén met de hanenkam. En nog eentje, man. Voetballers ook. Ja, maar allebei bij Sparta. Bij Sparta, ja toch? Ja. Ik zeg toch! Wat is je achternaam? Fianello. Fianello, ja toch? Wow. Fianello, ik wist het! Wauw! Jouw broer had ook vroeg gedebuteerd of contract of zo, toch? Ja, man. Ja, toch? De jongste die heeft een half jaar geleden getekend. Fianello. We hebben Fianello gewonnen, ik hoor je! Wauw! Ja, ik was vorige week, vrijdag, was ik bij ADO tegen MVV. En toen liep je mijn straal voorbij, man. Oh! En jij ook. Je zei net, oké, ik ken zijn gezicht. Ja, maar nou, jullie kwamen elkaar vorige keer. Ja, echt wel vaak bij wedstrijden. Over gingen we natuurlijk Duitsland kijken. Ja, en ik heb ook regelmatig op de bank bij 1 gezeten. Ik heb 30 keer op de bank gezeten bij 1. Wauw. Ja, ik speelde al mijn hele leven, man. Kijk, man. Je hebt geen begeleider, zei je? Nee, op dit moment nog niet. Ja, hey, wel kan je regelen, denk ik. Maar leuk waar je speelt, man. Wanneer kom je naar Feyenoord toe? Oh, hè? Hey, broer. Blijf in Zuid. Laat die man rustig in, West. We gaan het regelen, in West. Hey, jongens, even een applaus. Ja, man. Ja, man. Ik moet eerlijk zeggen, jullie hebben het goed gedaan, man. Maar ook weer niet. Ja, ze hebben het allemaal goed gedaan. Lekker, man. Ja, ja. Hey, de jongens van Broederliefde ook super bedankt. Het was fucking gezellig, net als altijd. Ja, zeker, man. De kijkers thuis, dankjewel voor het kijken. Abonneer, like, laat een leuke reactie achter. En tot de volgende keer. Laat het En doe die maar een ander. Laat het even. Ja, man. Ja, man.